Wening eindigde uiteindelijk als 44ste in het eindklassement van de Ronde van Italië. De winst in de 5e etappe bezorgde de Harakiet het roze. In Italië is het die roze trui heilig, dus ja, doe iets naar de start daar, dan moet je gewoon oppassen dat die bril en al het materiaal dat nog bij die has, want vast dat is best het kwijt, vooral in Zuid-Italië. Die mensen die mij alles graag meenemen van Noord, dus. 4 dagen wie Wening de klassementsleider in de Giro. Die prestaties zorgen ervoor dat de kansen van de Rabo-renner om na een uur van afwezigens bij mij te dwan onder Tour de France groter worden binnen. Dus je kan eigenlijk moeilijk zeggen dat ik net goed genoeg ben. Dat is eigenlijk een ding wat mij wel in de kaart speelt. Maar ja, ik weet net in hoeverre dat ze de selectie al bekend maken gaan. Wat we in de achterholen hadden. En, ja, ik maak ze me er op zich net volle druk om. Als ze me meenemen willen, dan moet ze me, ja, dan is het graag. En, ja, en wie wacht zit gewoon aan. Ik bedoel, we zitten binnen kwart voor jaar. Ik denk dat ik er wel klaar van ben.